Kinderen van 4 basisscholen uit Amsterdam zijn hier naartoe gekomen voor het Kitty Kotti ontbijt. Ze kennen elkaar niet en praten hier toch over een heel serieus onderwerp. Het slavernijverleden van Nederland. We hadden het gewoon over Kitty Kotti, van wat er dus gebeurt allemaal en wat je viert bijvoorbeeld. Ik vind het wel belangrijk, gewoon omdat het best wel erg is wat er is gebeurd. Ik vind het heel erg fijn dat mensen hierover gaan praten en dat ze dit gewoon organiseren voor kinderen om te kunnen weten over Kitty Kotti. Behalve eten zijn er ook muziekoptredens. Maar er wordt vooral gepraat, omdat het belangrijk is bij dit onderwerp, vinden de kinderen. Er moet meer van aandacht komen, meer aandacht, want slavernij is een van de ergste en het wordt niet vaak genoemd. Er zijn heel veel kinderen die het volgens mij nog niet echt heel veel weten. Dus ik vind het wel belangrijk dat dat ook nog steeds wordt bijgebracht. Slavernij gaat over mensenhandel en het uitbuiten van mensen. Vanaf de 17e eeuw voeren Nederlanders met schepen naar landen in Afrika, waar ze mensen ophaalden die tot slaaf waren gemaakt. Ze werden verscheept naar landen waar Nederland de baas speelde, Suriname en de eilanden in de Caribische Zee. Daar werden de tot slaaf gemaakte verkocht. Ze werden het bezit van plantagehouders en werden gedwongen hard te werken op bijvoorbeeld suikerrietplantages. Ze werden mishandeld en veel kwamen om het leven. Met Nederlandse schepen werden zo'n 600.000 mensen vervoerd. Nederland deed meer dan 200 jaar aan slavenhandel. En daar wordt ieder jaar op 1 juli bij stilgestaan, met Kitty Kotti. En deze keer is er meer aandacht voor dan ooit, want er komt een herdenkingsjaar. Komende zaterdag is het 1 juli en dan begint hier het herdenkingsjaar. Bij het Nationaal Monument Slavernijverleden. Het is dan precies 150 jaar geleden dat de slavernij echt was afgelopen. De minister-president is er dan bij, hier bij de herdenking, net als de koning en de koningin. En veel mensen verwachten dat de koning dan excuses gaat maken voor de rol van Nederland in de tijd van de slavernij. Op alle scholen wordt nu al lesgegeven over de slavernij, met geschiedenis. Dat moet. Maar hoe scholen die lessen geven, dat verschilt dus. Kinderen weten steeds meer over de slavernij, zeggen organisaties die zich hiermee bezighouden. Maar het kan nog beter. Weet je wat het is? Het is ook gewoon Nederlandse geschiedenis. En het zegt wat over onze samenleving. Want je ziet die sporen van slavernij, zie je overal. Je ziet het in de bevolking van Nederland, bijvoorbeeld in het eten, in de taal. Je ziet het in onze hele Nederlandse cultuur. Zie je dus echt die sporen van het koloniale verleden. Dus het gaat ons allemaal aan. Het herdenkingsjaar begint dus zaterdag. En heel wat kinderen hier kijken daar naar uit. Ik ga het zaterdag zelf vieren. Ik vind het wel heel leuk, want we doen wel eens wel leuke dingen gewoon. Dus ik ben er wel zin in. Ik heb er wel zin in.